Nog een paar dagen en een paar toetsen en dan zit dit squallen hier erop. De squallen had toch de corona man dicht west. De laatste weken mocht maar een part van de leerlingen naar squallen. Ze zien een oorlmeter van elkaar en er weer meer. Het is wel heel apart, want dan is die looproutes en dan denk je, ja, ik moet eigenlijk daar wezen. Je moet helemaal omrennen en elke keer die hand desinfecteren. Leerlingen moesten de lessen van het grootste pad via beeldschermen thuis volgen. Dat ging redelijk, maar onderwijs is meer dan dat. We hebben in de afgelopen maanden gemerkt dat een school meer is dan alleen maar een kennisinstituut. Een school is ook een sociale ontmoetingsplaats, is ook een plaats waar je plezier maakt, waar je elkaar helpt, waar je elkaar troost. En ja, dat is in de afgelopen maanden natuurlijk helemaal weggevallen. En we zijn ontzettend blij dat we naast kennisoverdracht, dat we ook veel meer met elkaar kunnen doen. Op het Bornego College op het Jereveen zitten 100 leerlingen. Meer dan 100 hebben we troch de corona efterstand naar Bron. Ze krijgen extra stiepen om die in te heljen. Dan hebben we het over leerlingen die bijvoorbeeld thuis geen rustige plek hebben. Leerlingen die het thuis niet veilig hebben. Leerlingen die een stukje sturing nodig hebben. Die bijvoorbeeld 's ochtends het bed niet kunnen uitkomen omdat ze die discipline niet hebben. Die leerlingen die helpen we nu. Maar we weten allemaal dat het veel beter is als er een structuur is. Gewoon maandagochtend beginnen en op vrijdagmiddag lekker weekend vieren. Ze hebben elkaar mist, tussen docenten en leerlingen. Al moeten docenten op oorlmeter afstand blijven. Ze zitten na de vakantie met z'n allen weer in het lokaal. Heel fijn. Ja, gewoon weer lekker iedereen om je heen. Gewoon met je vrienden, gewoon weer gezellig. En niet op je kamer, gewoon achter een beeldscherm of zo. Gewoon lekker uitleg van je docent. Het is zo fijn dat je weer gewoon naar school kan en net allemaal dingen rekening hoeft te horen. Het zal misschien nog wel iets oors wezen, maar net al dat gedoe, mooi, een hele klas en zo. Eindelijk gaan we weer iedereen zien en we hebben een hartstikke leuke klasse. Dus dan is het wel natuurlijk het allerleukste dat je gewoon met z'n allen kennen.